Hockeyers Venray spelen gelijk. Het is vandaag 13 januari. Dit is het PLMA-journaal. De hockeyers van eerste klas Venray speelden zondag in sporthal De Weert in Venray 2 keer gelijk. In het eerste duel werden de punten gedeeld met titelfavoriet Aste, 3-3. In het tweede duel deelde Venray de punten met Tegelen en werd het 4-4. Tegen Aste was Stan Bakens met 3 treffers de grote man aan Venrayse zijde. Met zijn derde treffer van de dag leek hij zijn ploeg de volle winst te bezorgen. Maar in de slotminuut kwam Aste via een benutte strafbal op gelijke hoogte. Bakens was dan ook niet helemaal tevreden na afloop. Het is niet gewonnen, hè? Hadden we nodig voor het kampioenschap. Dus nee, niet heel tevreden. Maar tegen deze jongens, het zijn allemaal teamgenoten van mij in het veld bij Aste. Dan eerste klasse, overigens klasseervaring, hoofdklasseervaring. Mag je trots zijn, we hebben goed gespeeld. Stan Bakens was zondag met 3 treffers niet alleen sportief een opvallende verschijning in het veld. Bakens speelt in de veldcompetitie bij Aste. Nu stond hij met Venray tegenover zijn ploeggenoten. Een bewuste keuze. Kerstvakantie ben je natuurlijk als student veel bij je ouders. Wij trainen wat meer dan Aste. Ik kom van een half jaar blessures terug. Dus ik heb mijn trainingsuren en mijn wedstrijduren nodig. Ik vind het gewoon leuk hier met de jonge jongens te werken. Ja, want dat is het wel. Het is een jonge, gretige ploeg. Het is een hartstikke leuke jonge ploeg. Dus ik werk er heel graag mee. Af en toe hebben ze nog een schop onder een reet nodig. Maar leuke ploeg. Goede hockeyers. Kun je veel mee. Wat zit er nog meer aan potentie in deze ploeg? Vooral groei op dit moment. Dus ik vind dat ze eerst eens een halfjaartje moeten groeien in de derde klasse. Veldcompetitie is natuurlijk het belangrijkst. En dan kunnen ze volgend jaar eens kijken als ze bij elkaar blijven of ze in de derde klasse bijna weer terug naar oude glorietijden kunnen brengen. En kan dat eventueel ook met Stan Bakens? Geen idee, dat zal de toekomst uitwijzen. Dat hangt van mijn maatschappelijke carrière af. Van waar ik terecht kom na mijn studie. Ik zit in mijn laatste jaar. Dus dat zullen we van jaar tot jaar bekijken. Op dit moment heb ik nog naar mijn zin op hoog niveau. Bedankt voor het kijken en heel graag tot donderdag. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het bewolkt en er zijn buien met hagel en onweer. Morgen overdag zijn er wolken en opklaringen. Er zijn windstoten en enkele regenbuien. Het wordt 's middags maximaal 6 graden. In de loop van de middag en avond is het overwegend droog.